Mais zo bet gant rewal, gant meur inial de stole, excommuniert gant an eskop. Plusieurs labouren d'ar zul, hag bon, ar zalioù dans a he. Jezekel hag Ramon zo bedia excommuniert, plusieurs a reng tamou festivité vid ar Johan. C'était un autre doué, un autre vescop kentoc'h et nos excommunier d'année. Et voilà, radin, in blavichou de 1930, man deschen ket an Auvergne Peter Gusviou, et même Michel Tamblabo bet, et quand on s'en gagne un an, et tu m'as l'air de ben tant pis, ma mesque labo, mais grand ganon. Ik ga naar zo'n rivier en ik heb de goelen niet gaan rijden, maar ik rijd als kind. De goelte, bouwen is zijn aan het ambibier, en is op zo, ik heb de goede bouwen, ik zou er wel een ambibier meer modern, waar erg dat u, maar pas, même zo bij de, même bij Ponsperen en pas excommuniert, met je tamba bij de rivier. Non, mais een rivier en ik heb joué. Da biwa de o andrare. Excommuniet. Excommuniet? Ja, piwat. Pitawat? Piwat de was. Pemple Warnugen. Rachla Warnugen. Persoon daar punt C. Nini Newega, Nami Abon, Ewa Hure, Ewa Bahiguilan. Ik heb een beetje gaan naar de school en had ik kies, dat is Plorina ook. Ja. Ik heb natuurlijk tamik bien, tamik pod digur digia. En ook gewoon naar Ewalla, dat je de Hari gaan meegaan met notre oblige neer. Ja, had u de Tari, Loden Genta neer, Ewalla Hudeka. Ik ga daar zo'n rivier, ik blijf hier aan Ewalla gebouwd. Non, mais vraiment, et Goulen, die gaan montent dans une salle de la chapelle. Ja, het is naar mes pone comprendre. Vi conta histoire de Vilgan chapelle de suivre Havresel les blavichou non te kan Isa de Wigan et ma perchon à Notre-Dame de Boulogne. Oui, je retrouve à Antiegas. Donc, par plus mi vachon me plorine. Donc, a pas vu chez su, a pédenu à tout, de votre enternance. Hoe l'année, de hoe se renkendu, mon ma droit, doit que da hardan en trabe. L'année de kan ramé had again, he is que doen aan mijn kap, content de Ulianer, de mon bete capacita de mon agea. Est que dans le faire. Que da Vugali da school. Sur notre doué. Sur notre doué. Mais je me labour bravo. Purement mon entreprise, c'est une nieuwe. Ja. De tergeer de la Rambradin. Maar gas is dit Vugali de school. Nee. Hein? Vugali au quoi? Pijvermen. Met bedong bij school mestra, de school en Joel. Ik weet me labor mestra. Non, laisse tomber. Non mais On mérite de déchibrement à Nézit de Rui. Je blijf donc het ruigen, non te kan het ruigen. En mam die gassad, de bugel, de gowadur, de school der burg, de school en joul. Ik was kemet pempe hoog bugel, was school en joul de hulse. Het de hoede was bij de wal, het mam die gassad teva. Ik gowadur, de school en joul. Massa da Joul da Revaliben meer het François nous change daar. Et voilà. De ce que We hebben meer in la dem magas om vigale de school en Joul, ne mission qui tombe là pour bet. Maar non te kan 3 trugen.
Dus wan bede pempa triugan bij Emilie Roe, en daar bij Emilie Roe. Blavas non te kan triugan, wan non lekker. Buscude wa kalsa bugari ava wanimi potret Skolen jola. wanimi potret Potret, ja. Ja. Dat is wel évidemment. Maar meer hebben we separat. Je vois qu'il m'a de boissoré, évidemment. Ja. Portrait à. Ja, botra dat is wat meer. Mais et t'as olé ou à Erskol, évidemment. Andrei wa vida Voilà. la bugari te pour ma potret d'Amérique. Dat is type change par un autre road, même salle. Pieken, wat kijk alles bleken en nou. Zet u Vigale Heklin, het de scholen jol. Het u de hoede je regels zo voilà, la had gaan een accident Carnon. Goede zee wat het comment regen door mes de scholen jol. De hoede was meer meer digere school wie de waar ook. Je lance neves qua da school quoi. Ja. Ik was commencé de school. Les, En nu à Bottrop surtout, de zon de scholen joul. Meer gaan de school Notre Douai. Ja. Cerise, ja, de hoede was Cerise. Ja. Nee.